In december van 2011 kwam Barto van Harkemasse Boys naar Cambuur. Hij had een soort meemaken met de club. Dit was het kampioenschap in 2013 en de hele finale van de KNVB-beker in 2016. Hij kwam 286 keer in actie voor de Leeuwers en scoorde daarin 64 keer. Ik ben ontzettend trots dat ik voor deze club heb mogen spelen. Ik denk dat er heel weinig spelers zijn die zo lange tijd deel hebben uitgemaakt van de geschiedenis van de club. Nou, ik ben daar één van. Ik woon hier. Het is onderdeel geworden van mijn leven. En nogmaals, daar ben ik heel blij mee. Barto, Jerry Juster, dat zijn contract net verlengd wordt. En dat is een kaart die hij net zelfs maken hier. De club die heeft bepaald. Dus dan kan je als speler niet veel meer doen dan je daarbij neerleggen en verder kijken. Cambuur hier net een soort kar. Om de televisiehelden komt hier een stuk leger binnen als dit hier. Gelijk naar de degradatie uit de Eredivisie kreeg Cambuur nog een soort yield om het verlies een beetje op te vangen. Maar dat wordt alle jaren minder. Ze kunnen Barto net meer betalen. Maar de deur staat voor Martijn bij ons nog steeds wagenwijd open. We hebben hem wel een aanbieding neer kunnen leggen op maatschappelijk vlak voor deze club. Want hij is een man van de club. Ja, we hopen dat hij echt in dat opzicht wel binnenboord blijft. Barto zelfs is er nog net hoe uit wat zijn volgende stap wordt. Er komt van alles los nu al eigenlijk. De telefoon staat ook roodgloeiend. En ja, ik moet ook geen dingen gaan noemen. Maar laat ik je vertellen dat het van Zuid-Afrika tot Amerika tot blauw-wit 34 gaat. En dat is alleen maar heel erg leuk. En wat er uiteindelijk dan concreet wordt, dat zien we wel. De onvaller is net de enige die het voor mij bij Cambuur. De contracten van Darren Rosheuvel en Xander Houtkoop worden net verlengd.